De afspraak voor het kanaal begonnen in 1865 en het werd geopend op 1 november 1876. Nou kijk maar, daarboven. Oh, oké. The canal is 24 kilometers We komen nu jouw richting uit. We komen onder de brug The door nu. excavation of the canal began in En de varen 1865 and was opened on the 1st of sturen wordt November uit. 1876. Ja, hey. Nou, We hebben nu de binnenstad we staan nu weer, nu worden uit. Als je nog op balkon gaat staan nu, dan kunnen we hier nog net steeds groter worden van de schepen was men genoodzaakt om hele